Kijk een beetje naar de zijkant. Ja, even die wollen deken mee. Jongens, de kinderen komen er weer langs. Wilco, jij hebt zo'n beetje wollen deken mee. Ja, dat wil ze nat nou, want het fietspeuk is het toch. Maar hier is het een klein beetje zitten. Maar nee, goeie maat. Een beetje. Hoe maar voldaan en ja, echt wel gaaf geweest. We zijn natuurlijk maandagmiddag vertrokken vanuit Amsterdam. En nu, ja, volgens mij is het zo'n 44 uur later komen we hier aan. Er zijn best wel wat momenten geweest waar ik zeker wist, ik ga de tuin niet halen. Dat het echt wel heel koud was, dat de binnentemperatuur ook echt te koud was. Maar uiteindelijk staan we hier wel. Dus dat Ja, heel knap. Het is een beetje tegengevallen. De kou, de elementen. Nou, het was zo dat het IJsselmeer heel zwaar was. Dus er stond op het IJsselmeer stond er een noordoostenwind. En als je van Amsterdam naar Stavoren gaat, dan moet je redelijk naar het noordoosten toe. Dus dat was wel heel erg zwaar op maandagnacht. En dan is je temperatuur wel gelijk laag. En dan is de kans dat je de volgende nacht het weer koud krijgt ook wel behoorlijk groot. Dus dat maakt het wel zwaar. Het scheelt dat je die in de zomer niet hoeft te zwemmen in het IJsselmeer. Precies, IJsselmeer die heb ik voor het laatst gedaan, denk ik. Hey, wat is nu het eerste wat je gaat doen als je straks bent opgedroogd? En, even lekker slapen, denk ik. Het is wel dat 2 nachten niet slapen en ik heb de tweede nacht heb ik wel wat powernapjes gedaan. Juist ook om te kijken of het voor de Elfstedentocht eventueel zou kunnen helpen straks. Maar iets meer dan 20 minuten achter elkaar slapen zou wel prettig zijn. Ik ben gisteren ook een stukje met je meegevaren. Ik zag ook ontzettend veel mensen op bruggen staan en langs de kant. Deed het je ook wat? Ja, ik vind het fantastisch. En ik vond ook vooral hier in Friesland, hè, heel eerlijk, in Amsterdam hebben ze wel meer gekken. Dus dan zien ze iemand in de grachten zwemmen en dan gaan ze eigenlijk weer heel snel door. Maar in Stavoren en in Hinderlopen en in Workum en in Bolsward en al die kleinere dopjes die ik daarna tegenkwam, ja, was echt wel heel bijzonder. Dat mensen gewoon 's nachts mij aan het aanmoedigen waren, dat ze dat aan het volgen waren. Heel bijzonder. En wat vind je van de route? Ja, nee, het mooiste stuk van de route is natuurlijk het Elfstedentocht-stukje. Krijg je er wat van mee? Ja, heel veel. Heel veel. Ja, en ik weet niet, volgens mij is het over, ik denk 67 dagen dat ik straks ga beginnen. Ja, en weet je dat mensen in de Elfstedenroutesteden van Friesland nu al een stukje meeleven, mij aanmoedigen. Ja, weet je, ik hoop dat straks 28 augustus nog veel groter gaat zijn. Dat twijfel ik niet aan. Dankjewel en heel veel Dankjewel. succes. Hey, klasse! Ja, nou hè.